Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er opnieuw auto's in de brand zijn gestoken. Dat meldt de politie. Want afgelopen nacht, rond 3:10, moest de politie naar de Gaya Carapa in Juan Hato. Daar stonden 2 auto's in de brand. De brandweer van Mundo Novo was op tijd ter plekke om een van de auto's te blussen. De andere auto heeft schade opgelopen door de brand bij de eerste wagen. De politie heeft de zaak in onderzoek, maar het is niet de eerste keer. De afgelopen week hebben we veel te maken gehad met Curaçao met brandstichtingen bij auto's, onder meer in Otrabanda en ook op de oude Caracas Bayweg. Veel mensen maken zich zorgen en hopen dat de politie snel meer duidelijkheid kan geven over de reden waarom de auto's in de brand worden gestoken. Trona moet vandaag voor de raadkamer verschijnen. Tenminste, Alfonso Trona, de landsontvanger, probeert vandaag via de rechter duidelijkheid te krijgen over het onderzoek waardoor hij sinds oktober 2025 niet meer aan het werk is. Zijn zaak wordt achter gesloten deuren behandeld in de raadkamer. Trona wil weten wat hem precies wordt verweten, wie het onderzoek uitvoert en hoe lang hij nog op de uitkomst moet wachten. Als hij sinds oktober thuis zit, duurt zijn afwezigheid inmiddels 10 maanden. Ook bestaat over zijn formele rechtspositie enige onduidelijkheid. Niet bekend is of Trona nu is geschorst, met verlof is gestuurd of tijdelijk van zijn werkzaamheden is vrijgesteld. De gang naar de raadkamer moet voor Trona duidelijkheid verschaffen. Schipper omgekomen op boot in Fuik. Dat gebeurde afgelopen weekend. Zaterdagmiddag ontving de kustwacht een melding dat er bij de ingang van de Fuikbaai een ongeluk had plaatsgevonden. Na onderzoek bleek dat er een man overleden was nadat zijn boot op de rotsen was gelopen. Hij was samen met zijn vrouw op de vissersboot en de vrouw verklaarde dat de man in het water was gegaan om te proberen de boot los te maken van de rotsen. Tijdens deze actie raakte hij echter vast onder de boot die aan het zinken was. Hij verdween onder water en verloor het leven. Het bleek dat om nog onbekende reden de schroeven van de boot het slachtoffer hadden geraakt. Met als gevolg dat hij aan zijn verwondingen overleed. Het slachtoffer was jarenlang werkzaam bij Citro. En Citro was ook als eerste aanwezig om hulp te bieden bij het ongeluk. Dat was natuurlijk zwaar voor de mensen van Citro. Het gaat om Krik Parela. Brandweer, slachtoffer van diefstal. In de vroege ochtenduren van afgelopen zondag hebben onbekenden hydraulische reddingsapparatuur meegenomen uit een van de brandweerwagens die gestationeerd staat bij de brandweerpost Fontijn. De apparatuur is volgens de brandweer uiterst belangrijk en onmisbaar voor de brandweer om haar werkzaamheden uit te voeren en bij het redden van personen die betrokken zijn bij verkeersongevallen en andere complexe en gevaarlijke situaties. De politie doet een oproep aan iedereen die informatie heeft over deze diefstal om onmiddellijk contact op te nemen met de politie via 917 of via de anonieme meldlijn 108. Aitjo Magdalena, interim directeur Core NV. Het werd het weekend bekendgemaakt dat Aitjo Magdalena is aangesteld als tijdelijk algemeen directeur van overheidsbedrijf Core NV. Hij volgt de vorige directeur op, die eind juni met pensioen is gegaan. Volgens minister Shalten Hato van Justitie en van Bestuur, Planning en Dienstverlening moet Magdalena de continuïteit bij het IT-bedrijf waarborgen, terwijl er onderzoek wordt gedaan naar een mogelijke strategische fusie tussen Core en datacentrum BlueNap. Dat onderzoek duurt maximaal een jaar. En bij de benoeming is Hato afgeweken van het advies van toezichthouder SBTNO. Die hadden namelijk zwaarwegende bezwaren tegen de benoeming. En de kritiek was vooral gericht op het gebrek aan een objectieve en transparante wervingsprocedure. Volgens Hato is het vooral van belang dat de continuïteit van het IT-bedrijf wordt gewaarborgd. En daarom heeft hij de benoeming toch doorgezet. Chauffeur opgepakt na ongeluk. Ook afgelopen weekend, zondagochtend, ontving de meldkamer van de politie een melding dat er een voertuig over de kop was geslagen op het terrein van radiozender Hit 100.3 in de wijk Montaña.
Volgens de informatie die de politie heeft ontvangen reed de bestuurder van een witte Kia Soul over de Willems J. Kratsweg. Toen hij de kruising met de Camina José C. Antonia bereikte, reed hij rechtdoor, botste tegen de vangrail en kwam vervolgens over de kop terecht op de parkeerplaats van radiozender Hit.3. Uit het onderzoek van de politie bleek dat de man onder invloed van alcohol verkeerde en hij is aangehouden. Nummerplaten alleen nog maar bij Regentesselaan. Tot afgelopen vrijdag konden mensen op Curaçao hun nieuwe nummerplaten halen bij Las Vegas aan de Gozieweg. Maar ja, vanaf nu, een groot deel van de mensen heeft al een nummerplaat gehaald, is dat alleen nog maar mogelijk bij de Regentesselaan en alleen maar als je kunt bewijzen dat ook het tweede deel van de autobelasting voor dit jaar daadwerkelijk is betaald. Afgelopen weekend zijn de resterende kentekenplaten overgebracht naar het kantoor van de Belastingdienst. En vanaf vandaag, maandag 3 augustus, vanaf 2 uur 's middags zijn deze ook daadwerkelijk op te halen. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Saba, want het was de 50ste keer dat er carnaval werd gevierd. En dat was een groot feest. Het feest duurde al meerdere dagen, maar afgelopen weekend waren er 2 optochten, 2 bijeenkomsten waar heel veel mensen, tenminste veel mensen van Saba, waren aanwezig bij de optocht. En het is allemaal goed verlopen. U ziet het op de beelden, er was ook politie aanwezig, maar die heeft niks aangetroffen wat niet door de beugel kon. Mensen hebben genoten van het feest. Er waren veel artiesten ingevlogen om het carnavalsfeest goed te vieren. En dat is ook gelukt. Dan gaan we naar Stesia Sint-Eustatius. Vandaag komt er iets meer duidelijkheid over de olielekkage. Op 21 juli was er namelijk stookolie uit een productieleiding gelekt bij de Global Terminal Investment GTI. Dat is zeg maar de opslagplaats op Stesia. Nou, dat zorgde voor veel onduidelijkheid binnen de samenleving. De overheid heeft eind vorige week laten weten dat er gehandeld is op de juiste manier en dat er niet erg grote schade toegebracht is aan de natuur. Maar men houdt wel goed in de gaten wat er allemaal moet gebeuren met de schoonmaakwerkzaamheden, de eventuele gevolgen voor de volksgezondheid, het mariene milieu en de natuur. En daarom wordt vandaag, op maandag 3 augustus, een gezamenlijk overleg plaatsgevonden tussen de regering van Stesia, tussen de terminal en tussen medewerkers van de inspectie Leefomgeving en Transport. Daar zullen de laatste ontwikkelingen worden besproken en de vervolgstappen bepaald. En dan gaan we naar Sint Maarten, ook op de Bovenwinden. Daar was afgelopen weekend een grote politiecontrole. En daarmee heeft de politie een krachtig signaal afgegeven tegen criminaliteit. Zo laat de politie weten, het korps politie Sint Maarten. Samen met de douane en de immigratie- en grensbewakingsdienst vond een grote multidisciplinaire controleactie voort. En de operatie vond gelijktijdig plaats bij de grensovergangen aan Union Road, Bellevue en aan Belle Plaine. Dus bij de grens met het Franse gedeelte. Het is een belangrijke actie omdat de laatste tijd op Sint Maarten, de laatste jaren, er veel sprake is van wapenbezit en dat moet worden tegengehouden. Nou, er zijn 125 voertuigen gecontroleerd, 67 voertuigen doorzocht, 2 auto's werden in beslag genomen, 1 persoon werd aangehouden wegens het bezit van marihuana en 3 verboden wapens werden in de wagens aangetroffen. Een machete, een nunchaku, dat is zeg maar uit de kung fu wereld, en een mes. 17 scooters werden gecontroleerd en er werden 7 verkeersboetes uitgeschreven. En de politie zegt terug te kijken op een goed geslaagde actie. Dan naar Curaçao. Bouwaze krijgt een nieuwe naam en Bouwaze luidt een nieuw hoofdstuk in met verfijnde merkidentiteit en uitbreiding van het resort. Het is een van de meest gerenommeerde boutique resorts in het Caribisch gebied. En het gaat een nieuwe naam krijgen, de introductie van Bouwaze Curaçao.
Dat is een zorgvuldig ontworpen uitbreiding van het resort waarbij de opening gepland staat voor begin 2027. Dus er komt geen nieuwe naam. De overgang van Boase Luxury Resort naar Boase Curaçao is vooral een uitbreiding. Voortaan bekend onder Boase Curaçao. En er zullen meer accommodaties kunnen worden aangeboden. Het gaat om 14 nieuwe accommodaties. En daarmee zal na voltooiing Boase Curaçao in totaal 37 luxe, ik wil niet kamers noemen, het is meer dan kamers, maar luxe accommodaties kunnen worden aangeboden. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want het Cubaanse staatsenergiebedrijf meldt opnieuw een nieuwe landelijke stroomuitval. En u ziet het op de beelden. Dat betekent dat het donker is in Havana, Pinal del Rio, Santiago de Cuba en alle andere steden en plaatsen op dat mooie eiland. Er kwam veel reactie op natuurlijk. Weer een nieuwe stroomuitval, omdat het niet de eerste is dit jaar. Het is de meest recente in een reeks volledige instortingen van het elektriciteitsnet. Want dat is het grote probleem. Er was een volledige ontkoppeling van het nationale elektriciteitssysteem, waardoor het hele land, inclusief Havana, plotseling zonder stroom kwam te zitten. En die vele stroomstoringen maken het dagelijks leven vrijwel onmogelijk. Het legt een steeds grotere druk op een samenleving die gewend is aan tegenslagen, maar nu in een crisis zit waar geen oplossing makkelijk voorhanden lijkt te zijn. Zo schrijven internationale persbureaus. Het is tot nu toe maar 1 tanker in de afgelopen maanden binnengekomen met 100.000 ton ruwe olie. Maar het is veel te weinig om het elektriciteitsnet opnieuw op te starten. En daarom wordt er hard gewerkt aan een oplossing. Maar de harde taal die vanuit Washington is geuit richting Cuba, de vele maatregelen die zijn genomen om verdere handel voor Cuba tegen te gaan, maken het heel erg lastig voor het land. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.